best. Ja, maar wat praat er op? Je krijgt even een blinddoek voor. En dan geven we eventjes met je omruim zitten dat het goed zit. Wacht eens even, ik doe die bril even op. Oké, best. Ja, dat beter? Ja. Nou, super. Zijn we goed? Ja, als je Ja? Want er zit een lood aan. Best. Heel goeie. Ik ben Tiemen. Ik maak je kookvideo's. Ik ben chef-kok en ik ben gek van lokale producten. Hoi, ik ben Tiemen, ik ben chefkok. Zo lekker is het. We hebben alle keer wel eens een stukje droge was staan. Of een blokje nageltjes. Maar waar komen deze nou eigenlijk bij? En waarom is het Fries? Dat ben mijn vraag in deze serie. Vind je dat het lekkerst? Hou je wel van worst? Gewoon ouderwetse weer. Ja, en dan vast je gewoon hier. Test dan. Ja. Zo. Bril even aan de kant. We hebben het drie season gelezen en dan mag je ook vertellen waar geen kruidnagel in zit. Zo, dan komen we er gewoon. Ja, dat is de eerste. Dit is de eerste. Dat is de eerste. Dit is wel een echte smaak. Dat is Season, ja. En qua smaak, wat probeer je? net zo pittig. Net zo pittig. Nee. Nou, dan doen we nog een steekje. Dat is de middelste, dat is nummer 2. Wat probeer je? Nou, zo is natuurlijk. Ja, dat is wat ziers, ja. Mooi is het niks zien. Ja, het is wel lekker. Ja, dat is wel lekker. Ja. Oké, dan doen we de laatste. Wat probeer je? Ja, daar zit wel wat in. Dat is wel pril. En is dit een jonger of ouder? Jonger. Jonger? Jonger dan die 12. Jonger als die 12. En had je nou eentje mag je kiezen waar geen kruidnagel niet zit? Dan is op de 12 dan. De 12? Ja. Nou, dan hebben we inderdaad wat de meisten mogen kennen, want dan heb je ook gelijk. Zo, dit is maar even oud aan werden. En wat is wel? Nou, dit weer de eerste. Daar zit wel kruidnagel in, Ja. maar die wordt een belegen, dus wat een jongeren. De middelste is een riepe krieten met olijf en tomaat. En dan deze weer een extra belegen met kruidnagel. Dat is ik guldig. Ja, dat is weer verder, dat moet je proeven. Dat is echt pril, ja. Dat is zo'n ja. Ik vond dit lekkerst. Die het lekkerst. Ja. Dus eigenlijk net de kruidnagel. Nee. Nee. En wat probeer je? De kruidnagel. We zijn in Balzert, bekend natuurlijk van het mooie stadshuis waar ik bij zit. Het is het plak waar Hiermeel is en de start en de finish van de fietszelfstedentocht. Maar daarvoor ben we je net. Ik ben benieuwd wat de Balzert er nou eigenlijk weet van het Siers. En het samen een Siers, nagelt Siers. Waarom is die Friesk? Nagelkaas. Kijk, een kenner. Ja. Ja. Lekker. Lekker. Vind je het lekker? Ja, Ja? lekker. Mooi zo. Ja. Deze kaas, heel veel lekker. Kijk. Nou is mijn vraag eigenlijk, waarom met de nagels Siers Fries? Ik denk toch mijn nagels, maar dat weet ik niet Ja, de verder. nagels inderdaad. Maar ja, waarom met dat Fries dan? Nee, dat weet ik niet. Het zou wel waarschijnlijk door iemand bedacht zijn uit Friesland. Ik denk het ook. En als je zou moeten fantaseren, wat meer, heb je een idee? Nee, maar ik hou heel erg van oudheid en geschiedenis. Dus het zal ook wel heel ver terug gaan, denk ik. Ga lekker zo door, zou ik zeggen. Komt van die nagelkaas. Ja, nou, ik zou net zeggen. Ja, wel. De nagelkaas en de bier. Ik denk dat dat de tip is. Nagelkaas en bier en dan wil je vanzelf 85. Ja, nou, toch? Man, dankjewel. Mooi. Is het een beetje goed al, ja? De inhamen een beetje koken? Ik ben niet Heidenskip, bij de familie Bokma. De Nijlander, de Jersey-plits, ze maakt hier al jaren Siers. Waaronder de nageltsiers. Ik ben benieuwd, wat zei ik weten waarom de nageltsiers Fries is. Heb je net hem gekend? Ja. Waarom weer een nageltsiers Fries? Hier, waarom? Toen in de VOC-tijd, toen hadden wij, Noorderlingen, misschien wel de Friesen, die ontdekten de komijn en de kruidnagels in Indonesië. En toen gingen ze van die meer gaan mogen, doen ze die komijn en die nagel om dit zies toch weer meer op smaak te krijgen. Dus hoe oud is nageltsiers al? Nou, voor mij is het wel per 100 jaar oud. 100 jaar oud. Ja, wel. Ja, we zeggen dat Jim de allerbeste nageltsiers hebben die er is.
Ik mag nooit van mevrouw zeggen dat het nooit voor pochen onze eigen product, maar ik zeg het wel, ja. Ja, toch wel, hè? Ja, toch wel. Ja, Zeer ja. gelukkig is je, hè? Nee, ze is je net doen, nee. Want je hebt zelfs prijzen won maar in nageltjes. Ja, dat we toen in 2018, dat we heel kort verleden, Ja. dat we toen de beste smaak van Nederland. De juryvoorzitter, dat wie Klossen van de smaakprofessor, hij zei, dit is gewoon net normaal. Wat kan Nederland hier blij mee wezen, maar dat is. En wat maakt het die nageltjes dan zo speciaal? Komt ook te de malken, hè? Voor de man. De malken, ja. Jersey malken, dat wist wel, dat is heek vet en eiwit. Ja. Vet jouw smaak. En ja, en dat terug bloedt het zie ik heel lang smeuig. En krijgen ze nog wat speciaals te eten, Nick? Nee, Dat hè. we het zo lekker hebben? Nee, hè. Nee, gewoon geen eens. Gewoon op een hele eenvoudige meerborkje. Ja, dan pakken we de netten. Want zie je kleren, dan scheppen we het eruit. Doen we die aan siesvorm en dan zetten we de pers. Maar nou, dat heel veel smaak. Maar wel, ik ook wel lekker al. Ja, zeker. Ja. Lekker vet hoor. Ja. Dus nou is nog één te breien. Daarnaast wordt het mooi wietse blokjes. Ah ja. Ja, broodje. Ja, wel. Ja, ik vind het wel lekker, ja. Ja. Wat denk je wel? Dus ik heb gewoon een huis. Echt heel romig, ja. Ik snap waarom dit prijzen won net. Zo. Nou Beppe, goeie. Hoe is het? Een goeie. Ja? Ja. Ja? En goeie dag? Ja, gewoon. Wel een goeie dag, ja. Dat is weer, hè? Hoe kun je het vergeten net? Nou, daar geven we het van u. Ik heb al geantwoord, weet je dat, op het siers. Want ik weet waarom we kruidnagel nou in de nagelsiers hebben. En waarom dat? Nou, omdat Friesen die binnen maar begonnen, omdat we van pit horen, dus ze moeten wat meer kracht in hebben. Oh ja. En ze kwamen er ook nog achter dat het langer houdbaar was. Oh. Dus het was een win-win situatie. Ja, juist. En we zijn bij de Nijlander West en dan hebben we het siers maken, de nagelsiers. En op Stutten zo'n ik nog dat ze alle keer fan zijn van nagelsiers. Oh, Dus conclusie, bij Friesen horen van siers. dan zie je, ja, dat is inderdaad weer. Cracker Beppe. Ja. Ja.